Even iets heel anders dan. Want ik zat het NOS-journaal te kijken... en het lijkt wel alsof ze daar ineens helemaal paranoïde zijn geworden. Je hebt het niet eens door. Maar deze brillen hebben een cameraatje waar je stiekem mee gefilmd wordt. Ja, ik dacht eerst hij is langzaam aan het doordraaien, maar het is echt waar. Hier, techbedrijf Meta lanceert zijn camerabril deze maand in Nederland. Al dus opticiens. Ja, die zien dat soort ontwikkelingen vaak al van heel ver aankomen. In het buitenland is hij al een tijdje te koop. Hier, Arnold Grunberg heeft er al een. En die bril heeft allerlei functies. Je kunt er foto's mee maken, mee filmen... en natuurlijk kun je er ook nog steeds mee bellen... want ja, het blijft wel gewoon een bril. Maar het is vooral de filmfunctie waardoor die bril nu vaak in het nieuws is. Vooral doordat journalisten nu ineens hun eigen cameraman kunnen filmen. Dan zie je hier een heel klein cameraatje zitten. En als ik op een knopje druk, dan filmt hij eigenlijk alles wat ik om me heen zie en waar ik naar kijk. En ik kan nu bijvoorbeeld laten zien wat ik nu zie. Want zo ziet de studio eruit met de opnameleider Gerbrand en cameraman Martijn. Tof, hè? Ja, ook een beetje creepy. Ook een beetje creepy. Ja, het is ook creepy om een cameraman te zien die gefilmd wordt. Toch een beetje alsof je een groenteboer ziet die een komkommer eet. Gadverdamme! Maar helaas worden er niet alleen cameramensen gefilmd met die bril. In Rotterdam gebruikte iemand hem om stiekem vrouwen te filmen bij de toiletten van een festival. En ik denk dan toch, op welk festival zou dat zijn geweest? Best Kept Secret? Down the Rabbit Hole? Into the Great Wide Open? Maar goed, gelukkig was de beveiliging daar alert. Ik weet niet of jullie kunnen zien, er zitten cameraatjes in, jongens. Alle twee de kanten. Deze persoon die liep door de toilet heen met de vrouwen. Met zo'n bril. Er zitten gewoon camera's in, jongens. Je wil niet weten wat de beelden erop stonden. Nee, alsjeblieft niet. Sowieso probeer ik de beelden van festivaltoiletten altijd zo snel mogelijk te vergeten. Maar een beetje nietsvermoedende vrouwen bespioneren... daar heeft Meta deze bril natuurlijk niet voor bedacht. Daar hebben ze Facebook voor bedacht. Dus om misbruik te voorkomen heeft Meta een slimme innovatie toegepast. Namelijk een lampje. Je hebt hier een lampje zitten. Dat lampje gaat oplichten als je een foto of een video maakt. Als ik een video wil maken, hou ik hem iets langer ingedrukt. En dan zie je dat het lampje begint te pulseren. Begint een beetje harder en zachter te schijnen. Maar dat valt amper op. Nee, als je buiten loopt in de zon en wij passeren elkaar... niemand gaat dit zien. Ja, er zit dus een lampje op, maar overdag zie je dat eigenlijk niet. En dat bleek ook wel toen journalisten het op straat gingen uitproberen. Heb je nu door dat ik jou zit te filmen? Nee. Ik heb een andere vraag. Ik ben van Omroep Brabant. En ik ben jou al de hele tijd aan het filmen. Heb je dat doorgehad? Dat was misschien wel de engste zin uit de Nederlandse taal. Ik ben van Omroep Brabant en ik ben jou al de hele tijd aan het filmen. Die zin is altijd eng om te horen. Moet je je voorstellen dat je 16 bent en je ouders komen naar je toe. Lieverd, we moeten je iets vertellen. Wij zijn niet je biologische ouders, wij zijn van Omroep Brabant... en we zijn je al de hele tijd aan het filmen. Dat is toch verschrikkelijk? En tuurlijk, op zo'n moment vallen er ook heel veel dingen op hun plek. Oh, daarom kreeg ik altijd voor het slapen gaan eerst nog het weerbericht. Maar oké, dus qua privacy zitten er nogal wat haken en ogen aan die bril. En daarom heeft muziekpodium Tivoli Vredenburg in Utrecht nu besloten om ze te verbieden. En andere clubs, poppodia en festivals verbieden nu ook camerabrillen. En één daarvan is Bar Dancing Het Spiegeltje in Culemborg. En ik heb nu contact met de eigenaar daar. Even kijken, Jerry de Nooijer. Ja, meneer de Nooijer, goedenavond. Ja, goedenavond. Ja, die camerabrillen die komen er bij u dus niet in? Nee, wij vinden privacy heel belangrijk in onze Bar Dancing. Mensen moeten gewoon lekker kunnen ontspannen, lekker los kunnen gaan... zonder dat een of andere viespeuk de hele tijd staat te filmen. Ja, snap ik. Maar hoe gaat het dan in de praktijk, dat verbod? Want die camerabrillen die zien er in principe toch gewoon uit als een normale bril? In principe wel, ja. Daarom hadden wij ook eerst verbod op alle brillen. Gewoon, ja, duidelijkheid, weet je wel. Er is geen ruimte voor van die vieze gluurmontuurtjes hier in onze zaak. Oké, verbod op alle brillen, maar hoe ging dat dan? Nou, ging op zichzelf heel goed. Maar we hebben hier richting de toiletten ook een heel steil trapje. En ja... De eerste avond sodemieten er daar al gelijk 3 mensen vanaf. Dus ja, toen hebben wij in overleg met de verzekeraar gezegd... we verbieden toch alleen de camerabrillen. En trouwens, ik zie nou die cameraman van jullie, die heeft ook een bril op. Ik weet niet, wat is dat voor bril? Wat heb jij? Mag ik even kijken? Mag ik even kijken? Wat? Nee, oké. Nee, ik zie het al. Nee, het is een gewone. Dat is helemaal goed. Maar nee, voor hetzelfde geld staat hij mij te filmen hier. Dat moet ik niet hebben. Ja, nee, dat wil ik gewoon niet, weet je wel. Het staat allemaal op internet zo meteen. Daar heb ik gewoon geen zin in. Nee, snap ik. Oké, dus jullie hebben die brillen verboden. En lukt het een beetje om dat verbod te handhaven? Nou ja, je hebt altijd een paar grappenmakers die er eentje proberen naar binnen te smokkelen. Dus daarom hebben wij nu ook zo'n bodyscan zeg maar, overgenomen van Schiphol. En daar, ja, iedereen moet daar doorheen. En nou, laatst, kan je wel even laten zien. Laatst hadden wij deze persoon. Hier, ik weet niet of je het ziet. Ik zal even dichtbij komen. Hier, moet je kijken. Moet je kijken. Zie je dat? Ik zie het, ja. Zie je dat?
Kun je nog inzoomen zo? Ja. Nee, inzoomen. Ja. Hier, moet je kijken. Kijk nou. Kan je dus duidelijk zien van, daar zit gewoon een bril, ja? Ja. Zie je dat? Ik zie het, ja. Die gozer heeft gewoon een enorme bril daar. Ja. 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 Ja, en dat zou zomaar een camerabril kunnen zijn, weet je wel. Dus ja, dat soort smeerpijperij wil ik niet in mijn café. Ja, oké, duidelijk. Doe die foto maar, leg hem even weg. Maar weet u zeker dat op deze manier de privacy in uw café helemaal gewaarborgd is? Nou, kijk, geen enkel systeem is waterdicht natuurlijk. Er glipt altijd wel ergens een berichtje door de controle. Dus daarom hebben wij ook overal nu beveiligingscamera's hangen. Bij de ingang, achter de bar, onder de stoelen en natuurlijk ook in de toiletten. Maar wacht even. Met name in de vrouwentoiletten. Daar wordt 24/7 alles opgenomen. En dan zitten wij met een stuk of 10 jongens erbovenop om dat allemaal in de smisje te houden. Je weet nooit of er een of andere geil heeft daar stiekem lopen te filmen, weet je wel. Okay. En werkt dat systeem een beetje? Ja, werkt fantastisch. Ja, joh, vroeger moest ik echt 1 voor 1 die hokjes af om te kijken van... dames, gaat het allemaal nog goed hier? Maar nee. Nu heb je gewoon een soort bioscoopervaring. En ja, beeldkwaliteit is ook veel beter. HD, multicolor, Dolby Surround. Nee, wij zouden eigenlijk niet meer zonder kunnen. Oké, prima. Wij gaan hier aangifte doen. Dank u wel. Jerry de Nooijer van Bar Dancing, het Vliegveld.